Carnaval, dat ligt alweer zo'n 2 maanden achter ons. Dus het is even schakelen nu, want we gaan naar het Groot Limburgse Butenkampioenschappen. De finale was al een paar keer uitgesteld vanwege corona, maar vanavond kunnen de butenredners eindelijk de ton bestijgen. En verslaggever Lex van Moorsel, die is daar al in de Oranjerie in Roermond. Lex, ja, wij hebben natuurlijk allemaal de lente al in het hoofd. Ben jij daar al een beetje in carnavaleske sferen gekomen? Of? Nou, nee, niet echt een carnavaleske sfeer. Het enige wat hier een beetje zo aan de kleuren doet denken, dat zijn de bloemen die klaarstaan voor de winnaars. En 3 winnaars en wat medewerkers. De voorzitter van de LVKA, Karel Fiddelers. Waarom is er gekozen om er niet echt een carnavalsavond van te maken? Nou, het is eigenlijk niet ook geen carnaval. Het is ook allemaal angers en zangers nu, door al die omstandigheden. En de butenrijders, die zijn van november bezig. Zullen we eens even naar het podium? Ja. Nou, hoeveel butenrijders zijn er mee? 7 finalisten hebben we. Die zijn in november begonnen en die horen toch eraan toe ook om die finale dit jaar af te sluiten. Dat hebben we ook bijvoorbeeld te kiezen. Dus het is allemaal gans gedaan. Het is de vastelavond ook de zaal. Dan zit achter ons zie de zaal. Wat niet hetzelfde is gebleven, dat is wel heel alleen. Dit is dezelfde, wel uitverkocht, hè? De is uitverkocht en de entreeprijs is nog altijd hetzelfde. Dus dat hebben we niet veranderd. Ja, en het wordt sowieso uitverkocht direct. Ja, we worden toch aan het denken van wie vind je de lui daar dadelijk. Maar het blijkt dat en de butenrenners zijn blij dat het zo is. En de zaal, 5 minuten, kost ook geen kaart meer krijgen. Het is knatschvol. Dus, en ik zie daarachter, door gaat de kapel zitten, dus er is ook wel weer echt toch wel een beetje... Ja, de kapel is dus de muziek, de doorwaal, maar voor de rest is geen carnavalsvereniging op de bühne. We zien zelf niks van vastelavond, maar de wedstrijd, daar houdt er over het vastelavond. Hier stonden 2 artiesten, Theo Nelle en Helga Cornelissen. Theo, dit is eigenlijk de langstzittende regerende kampioen, want 2 jaar geleden was de laatste kampioenschap. Ja, in januari 2020, ja. Wie vult het? Ja, is wel speciaal. Zeker omdat het nog nooit eerder is gebeurd. Maar het is toch mooier om het gewoon elk jaar te halen. En zeker als je nou de corona... Ja, er is natuurlijk meer gebeurd. Daarom is het ook wel mooi dat het nou weer kan weer. Helga, dit is steeds fijn in die buurt. Ja. Maar zullen we eens even nog... zullen we eens even hier naartoe lopen? Naar de Jager? Ja. Dus kijken, want dit is de trofee, de Pierre Knoops trofee. Ga je ze een winnen vanavond, denk je? Nou, dat zou fantastisch zijn, maar ja, ik heb geen idee. Nee. Maar wie vult het nou zo? Dat ze toch in deze tijd van het jaar in de buurt moest doen? Nou ja, een buurt is het hele jaar natuurlijk fantastisch om te doen. En ik ben heel blij dat het gewoon wat doorgaat. En dat we gewoon weer mogen spelen. En dat ik hier mag staan is natuurlijk ook super. Ja. Wie zenuwachtig? Ik heb wel gezonde kriebels, ja. Vind het gek als je hier zo dadelijk een gevulde zaal hebt? Ik heb nog een vraag aan Karel. Karel, had ze ook... Waarom in april? Want februari lukte niet omdat ze geen plek had. Maar dan had ze ook een beetje in de herfst nog kunnen denken, of niet? Nou, daar zijn we al volop bezig met een nieuw seizoen. En die butenrenners, die zitten erbij, die worden weer het jaar erna mee doen. En andere nu. En dan kan ze niet 2 keer achterin. We moesten er meteen. Als ze dan in februari, in november, dan begint het nieuw seizoen voor de jongens en meisjes. En dan kan ze geen finale meer houden van een jaar geleden. Dat is zo. Dat is niet meer. En dat is de beste oplossing wat we nu hebben gekozen. We hebben er ook natuurlijk over nagedacht en met hun contact van kent ze dat doen. Maar het bleek toch dat, en ook het publiek, belangstelling, dus die komen gewoon. Dus de kon ze eigenlijk het hele jaar kon ze butenkampioenschappen houden eigenlijk. Oké, rest me alleen nog even deze twee van de 7 kandidaten. Nou, dicht daar niet mee vanavond. Oh, nou Helga, dan kunnen we dich nog succes wensen. Hè? Dankjewel. Zet hem op, hè? Ja, nog succes voor alle anderen natuurlijk. Tuurlijk, oké. Dankjewel. Bedankt. Dankjewel Lex, daar vanuit Roermond.